Deze zeehond is gevonden op Vlieland. Afgelopen december, op de laatste dag van het jaar zelfs. En dit is een hele jonge, grijze zeehond. In deze zeehoenenopvang zijn er al langer vattekens dat er wat goed mis is. Het is de restig en dat is in dit geval geen goed nieuws. Jonge zeehonden in ongeveer de herfst-winterperiode van de gewone zeehond zien we veel minder in de opvang dan we dat vroeger deden. Waarschijnlijk omdat ze er dus niet meer zijn. En als het niet goed gaat met de zeehond, betekent dat eigenlijk dat het niet goed gaat met de zee. En daarom is het van belang dat we doorkrijgen wat er aan de hand is. De Oranje Vijfjen hier zamelen ze hier de gegevens van deerde bisten. Vanwege tijdgebrek badden er niet mee. Nog eens maar die oude data aan de slag. Het sterkste vermoeden is dat ze op de Noordzee niet voldoende vis kunnen vangen. En verder wegzwemmen. En daar uiteindelijk dan komen te overlijden op zee, waar we ze ook niet meer terugvinden. Maar het kan ook zo zijn dat de vissen die jonge zeehonden nodig hebben niet meer dicht aan de kust voorkomen, omdat het bijvoorbeeld heel druk is aan de kust door bijvoorbeeld scheepvaart of windmolens. Maar er is gelukkig ik goed nieuws. Met de zeehonden achter me gaat het nu goed. Ze zitten in de laatste fase van opvang en we hopen hen heel snel weer vrij te kunnen laten.